Ik vond het juist maar koud, wetterkoud, ik wil zeggen. En die wind die helle ik om van de middag. In het watergebied betiden krijgt zon bij vlagen dan uit het oosten en noordoosten waai. En dat is net noffelijk. En het weer nog bewolkt ik, uit en terug voelde Rijn. Ja, vooral in het watergebied, westen, zuidwesten van de provincie. Maar ik op oren plakken, kan nog altijd een joen nog wat Rijn vallen. Nou ja, de verwachting. Joen, uit en terug is even wat Rijn. Heel dik voor het eerste pad van de nacht. Daarna kleurt het op en de temperaturen 2 en 4 graden. De wind komt uit het oosten en het noordoosten, is zwak of matig meer de provincie, maar nog altijd krachtig in het watergebied. En dan morgen, het zucht er morgen oorzuid als juist, wat de zinnen is er flink bij. Een temperatuur tussen de 8 en de 10 graden. En verder, ja, de wind, nou, die komt uit het oosten en het noordoosten waai. Die doet het ik wat kalmer aan, is matig en vrij krachtig. Dus best wel noffelijk waar. Dan komt de joentijd en de nacht maar helder waar, maar rustig waar, maar koud waar. -1, -2 graden. Wat ze op de meeste plekken ligt de frost en komen ze op zwieren groenfrost. Dus alvast de plantjes afschermen. En dan terug naar de orendagen. Ja, dan komen we vreeds in. Een dag met toch wel zinnen. Een dag met letter op het dag. Het Rijnwetter en een temperatuur, ik denk samen bij de 9 of de 10 graden heen. Zeggen we naar sneeuw en zo'n graden, maar een paar winters buien weer te sneeuwen in de nacht om het vriespunt of een graadje onder nul of de boppen. En snel eerst zinnen en letter weer Rijn. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.